Ik zie hier als namen van de eigenaars van de graven, mevrouw H. de Vries Kampstra, Jan Douwmastraat in Bergen. En wat betreft de financiële aspecten zie ik in de laatste kolom dat het grafonderhoud is afgekocht tot en met 2001. Sindsdien is blijkbaar nooit meer gefactureerd. Dus dat is voor ons een aandachtspunt in nader onderzoek. Omdat het Sjerken verplicht alle administratie op de computer gaan matten, worden ook de graven in kaart gebracht. De gele bjotje betjut dat er al een skof net betellen is voor het onderhoud. Het reden dat het Sjerkhof net meer weet waar de graafjochten had. En daar moeten we actie op ondernemen. Zodat een goede beheerder van het Sjerkhof dat docht. En dan moeten we zien dat we er achter de mensen komen kennen die uiteindelijk betalen hadden. Op het hof bij de Kruistsjerkel is een mijlkoor goed 3500 graven. Zo'n 100 ben in kaart gebracht. Die zo'n 100 is van 100 graven nog onbekend waar de eigenaar is en waar het betel je mat. En die gegevens opsporen is nog een hele put. We zien op internet opnamen om te zeggen van komt die op internet voor en als stel dat het familie is, dan probeer die te bellen. Dit is net een verhaal van uw administratie, maar het is meer degene die van het graven is, dat die aan u strooien moet, dat ze hen te verhoezen. Want nota hebben we het 10 mensen gaan melden. Maar voor het Sjerken is het wichtig dat alle nijbesteden voen worden. Nou ja, sowieso is het natuurlijk een heel... Je leidt emotie op dit Sjerkhof. Dus als mensen erachter komen dat uiteindelijk hun graaf romme is, zonder dat ze de taststemming voor doen, in mijn beleving ken dat net. Mij dat net, ken dat net.